Donderdagavond kregen de meisjes en dames van Delta Stuur een speciale training. Waterpolo-topper Jasmine Smit kwam naar Zwembad de Stuur om een schietkliniek te geven. Het werd een leerzame avond voor de kamper waterpolosters. Jasmine vertegenwoordigde Nederland op de Olympische Spelen van 2008 in Peking als aanvoerster van het Nederlands waterpolo-team. Daar verraste de Nederlandse waterpolosters met het winnen van een gouden plak door in de finale Amerika te verslaan. Na de Spelen vertrok ze naar Griekenland waar ze met Olympiakos Piraeus de landstitel veroverde. Na één seizoen keerde ze terug naar Nederland om weer voor eredivisionist het ravijn uit te komen. Joos en Roos, in welk team van Delta Stuur spelen jullie? Onder de 13. Meisjes onder 13 nog met jongens samen geloof ik, hè? Met jongens samen, ja. En dat is natuurlijk heel leuk om te doen. Doen jullie het goed in de competitie? Volgens mij zijn we derde of vierde. Ja, geloof het ook. En zo'n training vanavond, dat is natuurlijk een mevrouw die heel lang en heel goed heeft gewaterpolot. Leer je daar veel van? Ja, ik heb wel heel veel geleerd. En wat denk je dat er nu beter gaat dan voor vandaag? Vooral schieten en hoe je je arm moet houden en zo. Ja, vooral ook de houding. Dus volgende wedstrijden gaan jullie weer winnen? Ja, hoop het. Dankjewel. Helen Kamps. Speelster van Dames 1 met Delta Stuur. En het is heel lang geleden dat we Dames 1 hadden, maar we hebben het nu. Hoe leuk is dat? Ja, superleuk. Ik ben er heel blij mee. Want hoe leuk is het nou om met een hele groep dames in één team te kunnen spelen en dan prestaties met z'n allen te kunnen leveren. Dat is superleuk. Dat is echt genieten. Je zit al een flink aantal jaartjes bij Delta Stuur in de jeugd. Hoe lang was dat bij elkaar? Ik speel nu 3 jaar bij Delta Stuur en daarvoor heb ik nog in Dronten 10 jaar gewaterpoloot. Dames 1 staat aan kop in de competitie. 5 wedstrijden gespeeld, allemaal gewonnen. En zaterdag gaan staan de kraker tegen Zwolle. Ja. Wat gaat dat worden? Winst voor ons natuurlijk. We gaan er gewoon vol tegenaan en Zwolle aan de kant zetten. Gewoon eerst te worden en gewoon de winst pakken zaterdag. Moeten we bloemen en champagne vast bestellen voor eind van het seizoen? Ja, dat kan alvast wel gebeuren, ja, want die gaan we mee naar huis nemen. Dat komt helemaal goed. Het feestje gaat er komen. Heel veel succes gewenst. Ja, dank u wel. Jasmin Smits, veelvuldig Oranje International. En dan sta je hier in één keer in Kampen aan het bad. Voor een enthousiaste club, meisjes en dames. Hoe leuk is dat? Nou, ik moet zeggen, ik vond het heel leuk. Het is echt een leuke groep. En hele enthousiaste meiden die echt wel heel leergierig waren. Dus ik vond het heel erg leuk om te doen. En weet je, er was gewoon veel enthousiasme. Dus dat is het altijd fijn om ergens anders te komen een keer. In Kampen hebben we jarenlang geen dameswaterpolo-team gehad. En dit jaar is het eindelijk gelukt om een team in de competitie in te schrijven. En ze doen het daar aardig goed ook. Wat vond je van het niveau van de training? Nou, ik moet zeggen dat ik het eigenlijk echt een aantal meiden zit die echt wel goed waterpolo speelden. Er zijn natuurlijk ook wel wat meer ervaren meiden die er ook wel tussen zitten. En volgens mij, ze staan ook bovenaan, maar volgens mij verdienen ze dat ook. Dus ik denk dat er wel veel potentie nu in het eerste team zit. Dus ik hoop dat ze doorgroeien de komende tijd. Toen jullie Olympisch kampioen werden in Peking, toen had de hele waterpolo wereld een enorme boost verwacht voor het dameswaterpolo. Dat is een beetje uitgebleven. Dan moet je het je toch plezier doen dat er toch weer clubs zijn die dan toch weer met dames in het bad komen. Nou, ik moet zeggen dat er juist bij heel veel clubs heel veel leden bijgekomen zijn. Bijvoorbeeld mijn eigen club het Ravijn zijn er juist heel veel leden bijgekomen in dat jaar. Dus die boost is er wel gekomen. Maar goed, het blijft natuurlijk niet een hele grote sport. Dus we zullen het juist van hele enthousiaste clubs moeten hebben. En ik denk dat het alleen maar heel goed is dat er juist een vrouwentak komt in Kampen. Zodat de meiden hier ook weer door kunnen groeien in hun eigen club. Dus dat is alleen maar leuk. Je speelt zelf nog bij het Ravijn in de Eredivisie. Het is een beetje op het eind van je carrière. Maar hoe lang ga je nog door?
Geen idee. Zolang ik het leuk vind, zolang ik goed genoeg ben. Dus, maar ik vind het in ieder geval heel leuk om te doen, dus komt goed. Nou, bedankt en heel veel succes. Dank u wel.